Lift it up. Ja, oké, ik heb het hier. Have you have to get in there? Having the camera? The entrance to the family room is right here. Okay. I think he's on the other side. Yeah. What's an animal target for that? All right, let me get in there because I can't get into this. Guys, can I try to get into there? Need me to watch them? Yossi, you can stay. Yossi, you can stay over there. Yossi, you stay there.
Door het zwaar goederen voor gehaald in de voer van leven de laatste 3 uur aan je man van de bando en Ellie Weber, zo lang je dat naar beneden. Ellie Weber kunnen heen. De laatste voor wetten van de gaven aan. Morgen die gegeven item, man is daar kind, de wereld, gezegend dat we wensen.
Je begint van hen in staan. Je begint van hen in staan. Staan. Wat dan, mes? Stop niet, stop niet. Rechts, maak maar de streep. Sja! Sja! Rick, take it off. Rick, take it off. Strap her in the hand, please.
Ist es ein Platz? Jetzt ist es ein Platz. Einer soll rausnehmen mit der Hälfte. Okay. Klein Pui. Wat dan met? Shimmy.
Niks meer op de buik. De kinderen zijn kunnen zitten. De kinderen zijn kunnen zitten. En ik stek voor de Nou, los. Iets los. Kim zelf al. Well, take a minute or two and that's it. Well, take a little bit. Afloop hem nou. Gaat die richting op zijn hoofd doen, waarom ik naar Even op de berken, door elkaar aanmaken. Even op de berken, door elkaar aanmaken.
best of space over in the back. Get up in the back, the max trail. Max trail. Cool, I love you.
This looks easier.
Iskada Shmai Rabo Isa Yamuk Machisa V'Yachmak Tikuna V'Yikurat V'Shichai Hayai Chone V'Mai Chone V'Chayev V'Lai Sisua V'Akuru V'Akure V'Umay Zurach V'Shtabach V'Yispuar V'Yisraman V'Yisnasai Hadar V'Alef V'Halo Shmai V'Kifshu V'Ridu Haynu Kalafussu V'Shamusu V'Tifusu Miram Almu V'Imri Umay Ay Shlumu Rava M'Shamayu Chaim Toivim Alayni V'Kavsirua V'Imri Umay Shulum Raimov Rachmu Yasa Shulum Alayni V'Kavsirua V'Imri Umay Ein moeder achter ons zeggen nog even. De goede kampers kunnen normaal gelösen können, geduldig hier maar zien. Dat is pas nog voor dan zullen ze zo. Ze willen dat gewoon naar de snot en druk op alles in de voedsel. We gaan uit het heim in de voedsel. Dat zijn bouwen achter de draaien de zijze van de rummen. Hier zijn we zo dat gaan met de voedsel. Dat er nou hier naar voedsel weer niet op schoenen aan de school weer nee maar om mij. So now let's go to the road to the blacktop met machen the sheeters. Kim say door here, deze aan. Deze aan, deze aan. Deze aan. Schon sein.
Ja. Stelling doen, stelling doen. Don't bring it in, don't bring it in. Oh, no, grab off now. Yeah, pull away. Oh, everything's fine. It's right there. The ladies? Done. Cerca, che c'è una rossa. Record breaker?
2 hours, verder was ja. We zijn bijna. 2 hours. Individuals. But the is an individual. Traffic pass, please. And I'm sure that's what he wants Yossi! Yossi! Oh, the mic, yeah. Hope it's still there. Alright, just stand by the car and go get the mic. Just lean it against the car. Okay.